Goedemorgen geliefde broeders en zusters. De dagtekst van vandaag is gehaald uit 2 Samuel 7 vers 18. Wie ben ik, Heer, en wat is mijn huis, dat gij mij tot hiertoe gebracht hebt? En het leerwoord komt uit Handelingen 16 vers 15. Toen Lydia gedoopt was en haar huis, nodigde zij ons, zeggende, indien gij van oordeel zijt, dat ik de Heer getrouw ben, neemt dan uw intrek in mijn huis. Een gezegende dag toegewenst.